Mensen verschillen van elkaar. En toch willen ze uiteindelijk hetzelfde. Ze zijn op zoek naar geluk, harmonie en erkenning. Dat laten we zien in 7 levens, 7 dagen, 7 steden wereldwijd. 7 maal vragen over het lastige leven gesteld en 7 keer verbazing gedeeld. Het leven is onverbiddelijk. De meeste mensen moeten werken. Daar valt niet aan te ontsnappen. In het zweet des aanschijns zult gij uw brood verdienen, leert de Bijbel. Voor velen is arbeid een harde noodzaak. Het brood moet op de plank, de huur of hypotheek betaald, gas, water, licht en nog zoveel andere dingen. Het leven is duur. Toch kan werk tegelijkertijd de status krijgen van een ultieme levensvervulling. Hoe vinden we een balans? Ik ben geboren voor mijn soort werk, denk ik wel eens. Dit is echt wie ik ben. Nee. Dat hebben ze niet overgedragen eigenlijk. Als ik kan rondlopen op een verloskamer en kinderen geboren kan laten worden en snel kan ingrijpen in moeilijke situaties of als ik iemand kan begeleiden bij een moeilijke zwangerschap of als ze een kindje verloren hebben, dan denk ik, ja, dit kan ik gewoon goed en dit vind ik heel fijn om te doen. Oké, overdracht. Mevrouw Smits heeft in het verleden secundaire seksueel gehad vanwege een niet vorderende uitdrijving. En ook een fluxus daarbij gehad, 1200 cc. Deze zwangerschap een macrosoom kind, diabetes gravidarum. Nee, het was eigenlijk meer... Ze had al niet vorderende uitdrijving in de voorgeschiedenis. Weliswaar met een achterhoofd achter, maar er zat een contractiering van Bandel boven. Dus dat is eigenlijk toch wel een teken van een disproportie. Het is vrij zeldzaam. Ja. En nu een kind, toen was het 7 pond en nu zit hij ver boven de P97 met zijn buik. Dus, en ze zag het zelf ook eigenlijk helemaal niet zitten, die vaginale baring. Dus vandaar. Gaat het? Ja, dit is niet van succes, hè? Nee, blijf zo. Kan ik hem iets comfortabeler voor je neerzetten? Als ik ietsjes omhoog, dan bij mijn hoofd, laat maar zeggen. Nou, ga eens even kijken. Hier onderin ligt het hoofdje als het goed is. Je kan bijna niks meer onderscheiden, maar je ziet een soort ovale balletje. Of rugbybal, zou ik maar zeggen. Dat glazige wat je hier ziet, dat is de navelstreng. Armen en benen zitten hier. Zeg wat mensen een handje. Handjes zie je hier, hè? Ja. Hier. En het hartje klopt hier. Het mooiste geluid wat er is. Ja. 2 keer zo snel als die van ons. Ja. Mijn specialiteit binnen de gynaecologie is de high-risk verloskunde. Dus perinatologie. Dat gaat over zwangere vrouwen die ingewikkelde zwangerschappen hebben of moeizame bevallingen. Of vrouwen die kinderen verliezen. Dus vreugde en verdriet zitten daar heel dicht bij elkaar. De ene verloskamer kan iemand bevallen van een kindje wat overleden is. En in de verloskamer daarnaast kan iemand na 20 jaar vruchtbaarheidsstoornis de eerste kind krijgen. En misschien ook wel de enige kind. En ondertussen loop je tussen de 2 verloskamers heen en weer. Dat ligt heel dicht bij elkaar. Dat is, ik vind het een prachtig vak, een heel dankbaar vak. Oké. Klaar. Placenta geeft geen problemen. Nee, mooi. We gaan hem of haar gewoon eruit halen. Ja, ik kan niet wachten. Ja. Nu het zover is, dan moet het ook nog gebeuren. Hè? Ja. Ik ga even overeind zitten. Gaat het? Spreekt men over werk,
dan valt al snel het woord stress. Veel problemen zijn stressgerelateerd. Een groot deel van alle bezoeken aan de huisarts hebben met werkdruk te maken. Werk brengt geluk, maar ook zorgen. Depressiviteit of erger. Of je nu vrachtwagenchauffeur bent in Istanbul, glamourjournalist in Los Angeles of persfotograaf in Moskou, directeur van een grote bouwonderneming in Brazilië of een videobedrijfje runt in Kenia. In het moderne China heeft de factor arbeid een andere betekenis gekregen. Waar vroeger de communistische overheid zorgde voor een baan en inkomen, is men nu meer op zichzelf aangewezen. Zelfontplooiing, ambitie, competentie en eigen verantwoordelijkheid waren westerse ideeën die niet pasten in een van bovenaf geregelde samenleving. Nu moet de Chinese burger op eigen benen staan. 我今儿从延庆回来都已经7点多了，在公司出来的时候都是8点半。称这样的挑战绝对吓不到柔道高手子金。在接受澳媒电话采访时，俄罗斯驻澳大利亚使馆的发言。 其实呢，就是中国的改革开放啊，然后促进的呢，就是物流的话，同样是也是包含着的，不只是物，其实人也是。各地的人才都不同，尤其都是向往一些大城市。像我们那个县城呢，就毕竟发展的有一定局限性。其实这个东西，两城生活还有两地生活啊，这个是现在很普遍在中国。 Werk komt niet naar de mens, maar de mens naar het werk. Verplaatsen is een deel van de job. Minstens 5 dagen in de week. Eerder inspannend dan ontspannend. En het vreet tijd. Werk is een wonderlijk fenomeen. Veel van onze inspanningen noemen we geen werk. Zoals afwassen, stofzuigen, bedden opmaken, boodschappen doen, voor de kinderen zorgen, de hond uitlaten. Een eindeloze herhaling. 而我呢，由于工作原因呢，在北京只有周末才回家。其实呢，在你的一生当中，跟家人在一块儿待着，才是你最重要的东西。包括我也一样，只是目前的这种生活状态啊，我不可能做到鱼和熊掌兼得，我只能现在选择一样。然后的话，才能是为了更好的以后跟家人在一块儿。 创造条件。哎，挺啊，那个人我让他去给你拿着，中午给你左右送到分行联卡。老张，子健，子健，你今儿你就去那个304巡检跟万荣巡检，收拾东西，咱们准备马上走。好吧。 是一个很享受的一种生活，就是安逸的生活。他们最好的就是一个协调、和谐的发展，不影响双方都不存在互相干涉的情况下，是最平衡的发展是最好的。我的重点这块来说呢，就是应该更好的活下去，去创造更好的理想。 Biliyorsun kimse kimseye çalışmadan bir kuruş ne ekmek verir, ne bir ekmek verir, ne bir yemek verir. Onun için çalışmak zorundayız. O yüzden çalışmakla da mutluluk duyuyoruz. Деньги в жизни любого человека занимают самую главную роль. Несмотря на то, что мы эти деньги не можем ни есть, ни строить из них дом, ни даже одеться в эти деньги, без денег мы не можем ни поесть, ни построить дом, ни одеться. We didn't have that much money, so we were poor. So money was very important. Because without money, there was no education, very good education. We used to go to public schools that everyone is going. So money
was very important in my life when I was growing up. Meyvesi var, sebzesi var, mutfak masrafım var, kiram var, faturalarım var. Ama çalıştığım zaman bunlar beni yormuyor. Rahatlıkla ben bunları karşılayabiliyorum. Ve eşime de çocuklarıma da destek olduğum için mutluyum yani. We hadden het erover als we 27 miljoen zouden hebben. Oh ja, ja. Dus niet een miljoentje wat je zo opmaakt. Nee, dus als er 27 miljoen is, dat je echt zou kunnen zeggen... Dat ik ga echt helemaal niet niet meer meer uitmaakt, hoeft, zeg maar. dan zou ik toch financieel blijven werken. Ja. Ja. Money is really good. To me, I really like money. I want to be really rich. But I've realized that money is not the source of happiness, and it is always the source of evil. E o que eu falo, o meu foco não é a questão financeira, eu não trabalho por dinheiro. E as pessoas falam que que isso é demagogia minha, mas não é. Eu trabalho realmente pela realização, pela conquista. Eu acho que é o grande caminho da felicidade também, a conquista, a realização. Ja. Ga met de voeten bij die. Oké, jongens, 15:24. We gaan incisie. Fout maken in mijn werk waarbij het slecht afloopt, dat is heel erg. Dat is echt heel erg, vooral omdat je zelf maar beperkte gevolgen ervan ondervindt. Maar dat is iemand anders die daar de gevolgen van ondervindt. Het heeft een enorme impact op een dokter als er een fout gemaakt wordt waarbij het slecht afloopt. Daar liggen dokters zelf ook wakker van. Ik ook. Ik kan mij bijna alle patiënten waarbij het niet goed is afgelopen, die kan ik me nog allemaal herinneren. En daar denk ik ook met regelmaat aan. En ik probeer het altijd, maar uiteindelijk maar zo te zien, om met jezelf verder te kunnen leven, is het enige wat je kan doen, is jezelf bezweren dat je dat dus nooit meer op die manier gaat doen. En om andere mensen te leren om het beter te doen. Zodat ze in ieder geval niet dezelfde fout maken als dat jij maakt. En dat is een heilige plicht voor mij. Ja, met 2 gaat niet lukken, je moet er 3 in doen. Nog 1 keertje, 1 terug. Nou, anders kunnen we altijd nog een incisie groter maken. Oké, gaan we maar daar. Oké, ik zie al haren. Hou maar uit. Ik denk dat het dilemma wat heel veel mensen hebben, dat ze het idee hebben dat hun werk tekort komt en dat hun gezin tekort komt, dat heb ik ook heus wel. En gelukkig zijn de kinderen, die trek je er vanzelf bij, die klagen of die vragen je aandacht. En naarmate ze ouder worden is het wat makkelijker tijd toe te wijzen van nu even niet, maar straks. Dat scheelt ook. Als ze kleiner zijn, dan moet het nu. Ik lijd wel een klein beetje onder het schuldgevoel, maar toch denk ik dat ben ik er best tevreden mee. Het blijft een dilemma, maar ik ben er best tevreden mee. Ik zou me ook niet prettig voelen als ik meer tijd aan de kinderen en minder tijd aan mijn werk zou besteden of andersom. Lekker hier weer. Ik had er eigenlijk een kaarsje op moeten zetten, of 21, maar die zijn we even vergeten. Nee. Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat ben jij. Even de piep! Ik kan heel erg overkoepelend kijken. Ik weet dat het met Jonas altijd goed komt. Als hij 30 is, dan lachen we allemaal dat we ons druk hebben gemaakt dat het niet goed kwam met Jonas misschien. Of dat hij niks kon vinden wat hij leuk vond. Dat weet ik zeker. Maar op het moment zelf maak je natuurlijk best wel zorgen van hoe moet dat nou? En wanneer gaat het dan komen? Omdat hij na 3 jaar eigenlijk al nog nooit heeft bedacht wat hij later zou willen doen met zijn leven. Dat was voor hem een heel relatief begrip. En dan gun je iemand dat het na 3 jaar iets gaat komen wat hem verder gaat brengen in zijn leven. Ja, ik hoop echt heel erg dat het lukt. Schap komt in de tekst achter die dat komt daarin. Ja, best wel leuk. Kom maar. Kom op. Ik denk dat ik een gelukkig mens ben omdat ik vroeg in mijn leven wist wat ik wilde worden. Dus daar heb ik nooit over hoeven nadenken of hoeven twijfelen. En ik heb een vak wat een verschil maakt in het leven van mensen. Ik denk altijd dat als ik mensen om me heen soms zie zwoegen in hun werk, dan ik wou zeggen mag ik niet klagen, maar dat is eigenlijk een understatement. Het is het gevoel dat ik ervoor gemaakt ben.
Als je ziet hoeveel mensen in hun leven dat niet hebben, nou, dan ben je een gelukkig mens, denk ik, als je dat hebt. Dat is mooi, ja. Dus dit is ook echt een thema van nu. Het gaat over authenticiteit en doen wat je echt zelf wil. Het zijn zo ongelooflijk weinig mensen die volgens mij uiteindelijk echt doen wat ze zelf willen. Ja.我在北京工作呢，每天基本上早晨起得很早。我基本上我的睡眠少，基本上的话都是6点之前就醒了就起床。第一个到单位，大概的话，平均下的时间的话，应该都是7点半到8点之间。我们上班时间是9点。然后快进中午这块的时候，或者是上午这块忙开的话，我就会出外勤，在外面各个点来回跑一跑，修一修，弄一弄，然后处理一些应急的地方。每天的话，正常工作时间的话都是8小时，但是因为是8小时，只是一个工作时间。余外的话，因为早来的话加上晚走的话，这都是属于半工作状态，可以不算在工作时间之内的。China telt steeds meer mensen die te hard moeten werken. Zo zouden er volgens de officiële statistieken in 2015 600.000 Chinezen aan werkdruk zijn gestorven. Een Chinees buffelt gemiddeld 9 uur per dag. Dat is meer dan in welk Europees land ook. In vergelijking met andere geïndustrialiseerde landen wordt in Nederland het minst hard gewerkt. 我们公司是一个小公司，主业务是做 ATM 维护这面和销售这面。下面员工呢，就是基本日常归我管，他们几个呢都是做日常的维护一些工作，每天的工作都是基本上由我来这块做日常安排。工作只是提供你一个基础的东西，不要把工作看那么累，应该是更好的生活，更好的享受工作带来的快乐。Werk biedt de mogelijkheid tot onderscheiden, hoe nederig het ook is. Soms maakt het resultaat indruk en kan het de omgeving veranderen. De wereld, een eigen bijdrage of persoonlijk stempel is van cruciaal belang. Werk is de springplank voor talenten. Mensen die iets weten te scheppen, kunnen zo hun bestemming vinden. Niet omdat het nuttig is of moet, maar omdat ze het willen, in vrijheid en onafhankelijkheid. Jonas die is met zijn selectie voor luchtverkeersleider bezig en dat gaat goed. Hij is bij zijn ene laatste test. Dus tot mijn grote vreugde heb ik gezien dat hij zich gisteren in de voorbereiding van die test heeft hij voor het eerst in 3 jaar zich met enthousiasme op iets geworpen om te leren. Dat is denk ik een goed teken. Een leven opbouwen, dat moet hij nog helemaal krijgen. Wat ik nu vooral hoop is dat hij dat eerste aanzetje gaat krijgen. Maar wat ik uiteindelijk hoop is dat hij iets vindt waarin hij zijn passie kwijt kan. En waarmee hij wat kan betekenen voor andere mensen. Daarna bestemming bereikt. Why do you want to go into this field of work, mate? Well, I mean, yeah, like I don't know. It's of course very stressful. But you know, once like a problem arises, or there's like a storm, and you have to like land like tons of planes at this in the shortest amount of time, and it's very stressful. But once you're done, it gives like a very satisfying feeling
and like I solved this problem. I managed to turn it all around, and everything's fine now. And that's the main reason why I want to do it, because I think it's very satisfying work. Kijk, de mensen maken gebruik van je bootje of jullie bootje. Dat gebeurt altijd. Ja? Ja, soms gaan mensen er zelfs in zitten. Ik word een beetje ondergepoept door de eenden. Echt niet? Had je het niet even kunnen proberen? Hij wil niet echt lukken. Ik heb niet heel veel meer oplossingen dan gewoon Trekken. trekken. Oh, hier, hij moet zo staan. Oké. Bijna. Kan jij de dingen binnenboord halen? Werk en privé. De balans vinden is moeilijk. In China leven veel echtparen gescheiden van elkaar. Het gezin verblijft dikwijls honderden kilometers verderop. Gezamenlijk aan tafel is voorbehouden tot de weekeinden. En zelfs dat is voor velen onmogelijk als de woonplaats meer dan 1000 kilometer reizen is. Knuffelen met je kinderen en geliefden blijft dan een droom. 喂，你好，你现在你就让你去接他。哦，今儿中午读英语了吗？读了。哦，怎么样？最近？还行，都会了。哦。跟李佳瑞同步了现在。是吧？周日，然后那个周日，周日的话可能到时候让几个孩子一块玩，去体育场玩会儿的。啊。嗯。周日反正我不出去。嗯。你跟他弄去。行。嗯。那个我还用准备什么吗？没什么准备的。我接个电话啊。你一会儿来我打吧。我得骑车了啊。行，嗯。喂，你好。对。啊，知道，你送到15楼，15楼这一房间就可以了。老板结账。5毛，1块。Keuzestress. Het komt vaak voor. In het bijzonder bij jonge mensen die nog moeten ontdekken wie ze zijn, wat ze kunnen. Veel vaste kaders en tradities zijn verdwenen. De tijd dat men in de voetsporen van een familieberoep trad is voorbij. Nieuwe mogelijkheden dienen zich aan. De keuzes zijn overweldigend, beangstigend. Bij mislukking draagt men zelf de verantwoordelijkheid. Wie dat niet aan kan, valt tussen wal en schip. Het gevoel van totale vrijheid, dat associeer ik nog met Amsterdam. Dat gevoel heb ik bij Jonas ook. Vrijheid en het begin van onafhankelijkheid en zelfstandigheid. Je hoeft op deze leeftijd nog niet 60 of 70 uur in de week te werken. Je kan het doen zoals je wil. Als je soms 3 maanden niks wil doen, is het ook mogelijk. Ik heb op de studentenvereniging activiteiten gedaan, in commissies gezeten. En in mijn dispuut en dergelijke. En dat kon gewoon. Nou, dan hield je gewoon even op met studeren. En dat is natuurlijk zo'n vrijheid. Dat komt nooit meer in je leven. Nou, ik denk dat Jonas nog niet gevonden heeft wat zijn ambities zijn. Ik ben ook heel benieuwd wat dat gaat worden. Hij is denk ik nog een beetje zoekende naar wat hij wil in dit leven. Jonas neemt het leven meer zoals het komt. En dat geeft ook een bepaalde rust. En ik denk ook dat hij in die zin een soort basale capaciteit heeft om
gelukkig te worden, zal ik maar zeggen. Dat is, ja, ik vind dat een mooie eigenschap, zeker als je dat op deze leeftijd al hebt. Ik heb daar heel lang over gedaan. Ну, вообще, это, конечно, одна из основных частей жизни, составляющая часть, да, чтобы счастье это сложилось, это вот та самая часть этого счастья. Но чтобы работать для меня смыслом жизни, видимо, никогда не будет. Boşa geçen her zaman, her gün bizim için bir gerileme demektir yani. Evet. Bir gerilemek demektir. Onun için çalışmamız zor da olsa zor şartlar altında çalışıyoruz ama yine mutluyuz. Evet, çalıştığımız zaman mutluyuz. Для него работа – это очень важная штука. Мне кажется, если не состанется без работы, то для него это будет реально катастрофа. Не в плане финансового, это ерунда, а вот именно в плане источника и вдохновения, и вообще жизненной энергии, позитива. We zitten in een luxe positie, omdat we allebei banen hebben die we zelf hebben uitgekozen, waar we veel van onszelf kwijt in kunnen. Dus het is een vorm van expressie van onszelf voor een groot deel van ons leven. En we realiseren ons ook wel dat er gewoon mensen zijn die een baan hebben gevonden die dat prima vinden, maar waar ze nou niet heel warm van worden elke dag.然后的话，有一些紧急情况下，像傍晚发生的事儿、着急的事儿，我是尽量不会让同事去的，我会自己亲自去解决的。我不想让同事们正常下班的情况下影响人家的休息时间，然后往往这种情况我会造成自己很晚完工、很晚下班。喂，你好。大哥，我这正忙着呢。大哥，我真昨天晚上你给我打的吗？对吧？昨天我去良乡，我一直忙到晚上几点？我最后睡的时候是快1点了。今天这刚回来，还在弄东西呢。哎，没法说。先别聊了，我这边正做着事儿呢。喂，嘿，挂。因为你看时间长的话，任何东西到一个阶段的话，都会是一个麻木。麻木的话，你就会很容易产生一种惰性。但是你要是经过那麻木之后，你会自己找一些乐趣。要不然的话，工作你是没法做下去的。工作的问题还有生活问题是孤单与否，每人的感受不同。有人多，有人少。而我来说的话，其实我倒喜欢那种感觉。De werkende mens is een groot deel van zijn tijd bezig met het verrichten van routinehandelingen. Meer dan hem lief is zelfs. Maar hij weet zich ermee te verzoenen. Sterker nog, voor sommigen heeft het een meerwaarde. Van routine kan een geruststelling uitgaan. De taken zijn overzichtelijk. Er staat even niets essentieels op het spel. Maar al te veel routine kan ontaarden in verveling. En verveling groeit uit tot moedeloosheid en zelfs depressie.然后收拾，也就晚上8、9点钟了，然后下班回家，回到我住的那块儿的话，洗洗涮涮，也就10点多了，然后看会儿书，看会儿新闻，11点钟、12点那样，或者多一点就睡了。这一天生活就这么简单。
个钱说真的，你说100万，我们运气好的话，你说我们这一辈子可能还能挣到100万，对不对？但这份情谊没地方赚的，那个情谊用钱是买不来的，实实在在的情谊。是啊，除了100万的支票之外，何荣峰还带来了5万现金。他特别想帮着戴大姐翻修一下当年的。Dit is jouw stand. 对，我在放弃。Мне кажется, в общем, необходимость уверенности в завтрашнем дне нужно, потому что есть маленькое поколение, которое оно должно расти, у него должна быть какая-то основа у этого человечка, за что и можно крепко держаться и делать шаги вперед. Às vezes não precisa ganhar muito, pode ganhar pouco, mas se for uma pessoa bem administrada, né, as contas em dia, tudo organizadinho, você vai acabar prosperando. Então a preocupação minha é essa grande estabilidade. En azından çocuklarıma bir şeyler alabiliyorum. Çocuklarıma istediğim zaman bir hediye alabiliyorum çünkü param var. Çalışıyorum, maaşımı alıyorum. Çocuklarım için çalışmakta mutluyum. Vrij snel na mijn interview hoorde ik al dat ik doorheen was. Toen moest ik nog wel een meeskeuring doen en zo, maar dat was allemaal geen probleem. Dan ben ik zo doorheen gekomen. Ja, wel heerlijk. Heerlijk dat je eindelijk kan beginnen met de rest van je leven eigenlijk. Ja. Ja. Tenminste, zo zie je het zelf ook. Ja. Nou, fijn. Op jou. De grootste kracht van Jonas is dat Jonas Jonas is. En heel erg zichzelf. En toch merk je dan dat nu hij doet dan deze selectietesten. En dan blijkt dat hij er heel erg goed in is. Ja, en dat is gewoon heel fijn. Ja. En hij is helemaal niet op zoek naar erkenning. Maar als je erkenning krijgt, dan is dat toch fijn. En dat zie je aan hem. Dat is echt leuk. Ik ben nog niet eens begonnen. Als ouder. Ja. 因为从我们俩认识的时候，他就是在北京嘛，不是，然后一直到结婚到现在，一直都在北京工作。但是肯定是跟有丈夫在身边肯定是不一样的。然后就是心里边牵挂他，可能是越来越深。以前刚开始没有那么大感觉，现在就是说他去北京走的时候，然后就得叮嘱他。 他是我的一部分的，就那种感觉。Een groot onderdeel van van het werk dat ik doe bestaat uit het iets kunnen betekenen voor andere mensen. En dat geeft eigenlijk nog veel meer voldoening dan wat voor jezelf kunnen betekenen. Dat heeft niet te maken met dat het zo goed is of zo dat ik doe. Alleen het geeft gewoon veel meer vreugde. Ik weet dat toen ik een puber was, toen zat ik echt, waarom ben ik hier eigenlijk op deze aarde? Wat doe ik hier? Wat moet ik ermee? Als ik doodga nu, zou er dan iemand een traan om me laten, behalve mijn ouders? Wat heb ik hier bewerkstelligd? En tussen mijn 20ste en mijn 30ste ben ik veel meer bezig geweest van ik moet me ontwikkelen of ik wil me ontwikkelen in mijn werk. En toen, vanaf mijn 30ste kwamen de kinderen. En toen heb ik geleerd van eigenlijk een vrij op mijzelf gericht leven, me te richten op een ander. En ik heb heel erg geleerd door mezelf opzij te schuiven. En waarbij je tussen je 20ste en 30ste denkt dat dat heel erg is. Tussen je 30ste en 40ste blijkt dat het eigenlijk heel makkelijk is om dat voor een ander te doen. En dat het een veel grotere bevrediging geeft. En nu vertaalt zich dat verder, omdat de kinderen dan weer groter zijn. En dat ik dat eigenlijk ook wil doen voor andere mensen. Ik ben nu niet meer technisch met mijn vak bezig. Ik wil het zo goed doen, zo goed mogelijk een ander helpen. En dat kan ook een enorme bevrediging geven. Ну, вот работа для меня это вот развитие, это общение, это отчасти испытания, которые могу я преодолеть или не могу. Я ставила сейчас, поскольку не работаю, какие-то задачи. И, ну, в общем-то, когда у тебя что-то получается, ты преодолеваешь, это повышает самооценку, тебе это самому приятно и радостно, что ты что-то смог.
My work is very important to me. My work is closely connected to my personal growth. I, feel a spark of inspiration, and that can often lead to a story, which in turn leads me to learn something new. Então isso me realiza como tudo, como pessoa, como profissional, como cidadão, de poder estar contribuindo e prestando um bom serviço, se sentindo útil, capaz, competente. Todas essas coisas eu acho que preenchem a gente. O trabalho traz isso pra gente, né? In 2 minuten kippenruik ongeveer. En dan weer netjes dichtmaken. Als ik nou het eerste stuk doe, doe jij het laatste stuk? Dat is ook prima, hè? Oké. Dan kan ik even beginnen. Iemand met het hele leven nog voor je, moet je je voorstellen. Nog, met de huidige levensverwachting misschien nog wel 90 jaar. 100 jaar, zeggen ze. No pressure. Goed, we gaan ervoor. Hoi. Nou ben ik zenuwachtig. Ah ja, nu ziet het er echt uit, hè? Ja. Ja, oh, maar het komt goed hoor, meid. Komt helemaal goed. Het komt echt helemaal goed. Adem maar eens even een paar keer. In romantischer tijden sprak men nog over roeping. Alsof men antwoord kon geven op de vraag: wat mag ik doen in dit leven? Wat is werk dat bij mij past? De juiste persoon vond bestemming op de juiste plek. Het is een ideaal dat maar moeilijk blijkt te verwezenlijken. 中国的传统是仁义礼智信，遵守五常。但是这东西呢，每个人的选择的生活中的最重要的东西都是不一样的。虽说现代社会发展影响了传统的一个就是扩展性，所以每个人的这种重要的对于人生的重点来说都是不同的。这个。这猪头啊，行。烫了，换一个。基本上1多半吧，都在这吃。如果出外勤的话，没准是在外面吃的。吃完饭回公司，处理一下今天的工作内容，然后就基本上今天就可以下班了。特殊情况的话就会很晚，要么说是工作是中的，找到一个兴奋点，就不存在孤独与否的问题了，适应就行。我个人认为啊，每人都不一样，痛苦自己扛了，快乐大家分。Kijk eens, de naafstring zit ertussen. Goed hè, wat een flinkert hè. Hey. Dit is gewoon ik pak eruit. Om in werk een levensvervulling te vinden is helaas voor weinigen weggelegd. De plaats waar men ter wereld komt, de mogelijkheden binnen het gezin waar men opgroeit en de eigen geestelijke en lichamelijke vermogens maken de keuzes beperkt. Dat neemt niet weg dat mensen ernaar blijven streven en dromen van persoonlijke bloei en vervulling in het werk.
Thank you for watching this video. I hope you liked it. If so, you can watch the next episode here. Or check another recommended series on our channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.